Café Cafetaria is thuis bezit nu 20 jaar. Wat is je met het meest in al die jaren bijbleven? Ja, ik weet alle dingen om je zin die alle weken gebeuren. En dus mijn vaste stamgasten. Elke week er wel wat nieuws, elke week weer wat oors. En dat vinden we prachtig. Sjoerd en Nettie hebben het door de jaren heen mooi wat meisjes jongen. Zo ben er een soort meisjes hing je bleven. Het mooiste is dat Sjoerd en Net altijd voor je zwaar gehad. Zie je ze, yes. Lekkere chips, prachtige jongen, superleuk op je. Het is alle met me gewoon erin. En dat is gewoon heel mooi. En die? Ja, mijn al, mijn vrienden en al, we kennen hier de plak. Dus heb ik je plak. Nee. Wat vind je hem er nog van dat je Paken hebben kroeg 20 hier had? Geweldig! Ja, geweldig! Hartstikke druk op ons huilen, man. En ja, we gaan mooi erom als je al. Ja. Ondanks er nog altijd volle bak in Café Cafetarius thuis, wordt het volgens Sjoerd en Nettie hier net makkelijker op. Toch houden ze de moed erin. Alleen ja, de regeltjes, dat maakt de allerliedste cafés dwars door. Het rookverbod is voor ons, voor alle kroegjes in het dorp en dat vernest. En ik vind gewoon een sigaret, je hebt bij een glas bier. En een glas bier, je hebt bij een sigaret. En ja, dus je nou wel meestal blauwe roken. En we vliegen al hier naar Duitsland om een pakje tabak en een pakje sigaretten. Ze maken ze gewoon alle liedste ondernemers, maken ze gewoon steken. Nee, hè, daar heb ik geen één ding gezegd. Mooi Troy, je meester nog 20 jaar bij. Ik vind het nou altijd mooi. Ja. Als de gezondheid dus taalt, dan hoop ik dat we hier nog minimaal hier seizoen nog blauw maken. En dan hopen we ook dat we nog weer een kroegbaas vinden, want het zal staan gewoon wel moeilijk worden om een dwarfskroeg draaiend te houden. Dat valt net mij. Misschien een van de baan. Ja, hier van de band, maar ik denk het zulke gasten, de stamgasten het beter doen, neem ik. Ja, precies ja. Ja.